أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Het incident met betrekking tot het doden van Asma werd genoemd in de vorige preek. En ik vermeldde ook dat er een ander soortgelijk incident is. Het andere incident lijkt ook slechts een verzinsel te zijn. Het incident had betrekking op het doden van een Joodse man, Abu Afak. Er wordt vermeld dat het doden van Abu Afak een ander fictief incident is dat is opgenomen in de geschiedenisboeken. De details die worden genoemd zijn als volgt. Op een dag zei de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam tegen de metgezellen: wie kan de zaak van deze ellendige man, dat wil zeggen Abu Afak, namens mij regelen? Dat wil zeggen, wie kan hem doden? Abu Afak was een extreem oude man. Er wordt gezegd dat hij 120 jaar oud was. Echter, deze persoon zou mensen ophitsen tegen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam en zou vuile en beledigende taal gebruiken. In zijn gedichten tegen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Op deze instructie van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam stond Hazrat Salim bin Omer op. Hij behoorde tot de mensen die uitbundig huilden uit angst voor Allah de Almachtige. Hij nam ook deel aan de slag van Badr. Hazrat Salim zei: ik zweer dat ik of Abu Afak zal doden, of dat ik mijn leven zal geven, terwijl ik hem probeer te doden. Hieropvolgend bleef Hazrat Salim bin Omer op zoek naar de juiste gelegenheid. Op een dag, 's nachts in de intense hitte, lag Abu Afak te slapen in de tuin, op de binnenplaats van zijn huis. Hazrat Salim kwam dit te weten en hij ging onmiddellijk op weg. Toen Hazrat Salim zijn huis bereikte, plaatste hij zijn zwaard op de lever van Abu Afak en duwde het naar beneden met al zijn gewicht, zoveel dat het zijn maag doorboorde en vast kwam te zitten in zijn bed. Op dezelfde moment liet de vijand van God Abu Afak een schrijnende schreeuw horen. Hazrat Salim liet hem in deze toestand achter en vertrok. Toen hij Abu Afak's schreeuw hoorde, kwamen er onmiddellijk mensen aanrennen en enkele van zijn vrienden namen hem onmiddellijk mee naar binnen. Echter, deze vijand van God was niet in staat om te herstellen van deze diepe wond en stierf. Dit voorval is als zodanig opgetekend in een van de boeken van de geschiedenis. Net als het vorige voorval is ook dit voorval niet door een betrouwbare keten verteld. Het wordt ook niet vermeld in de Sihah Sitta. Het kan echter wel gevonden worden in enkele geschiedenisboeken zoals Siratul Halabiyya, Shara Zarqani, Tabqatul Kubra van Ibn Sa'd, Siratul Nabawiyya van Ibn Hisham, Al-Bidaya van Nihaya, Kitabul Maghazi van Waqidi en Subul al-Huda wa Rishad enzovoort.
Het is echter niet opgenomen in de meeste geschiedenisboeken, zoals Al-Kamil fi Tarikh, Tarikh Tabri, Tarikh Ibn Khaldun enzovoort. Zoals eerder vermeld, wordt het wel genoemd in sommige geschiedenisboeken. Met betrekking tot dit incident, vergelijkbaar met het incident van Asma, hebben mensen getuigd van het feit dat hij mensen zou oproepen om zich te verzetten tegen en vijandig te staan tegenover de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Na de slag bij Badr werd zijn boosheid en wrok intenser en begon hij openlijk te rebelleren. De tegenstrijdigheden binnen de vertellingen met betrekking tot het doden van Abu Afak maken dit incident ook twijfelachtig. Ten eerste is er een discrepantie met betrekking tot de persoon die hem doodde. Volgens Ibn Sa'd en Waqidi doodde Salim bin Umar Abu Afak, terwijl in sommige andere vertellingen Salim bin Umar wordt genoemd. En volgens Ibn Uqba doodde Salim bin Abdullah bin Thabit Ansari hem. Ten tweede zijn er discrepanties in de redenen voor het doden. Volgens Ibn Hisham en Waqidi doodde Salim hemzelf uit vurigheid, terwijl het volgens sommige vertellingen op instructie van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam was dat hij hem doodde. Ibn Hisham heeft het zo geschreven. Het derde aspect met betrekking op het religieuze verschil. Volgens Ibn Sa'd was Abu Afak een Jood, terwijl Waqidi van mening was dat hij geen Jood was. Er zijn ook discrepanties in het tijdstip van de moord. Volgens Waqidi en Ibn Sa'd vond dit incident plaats na het doden van Asma bint Marwan, terwijl volgens Ibn Ishaq en Ibn Hisham enzovoort dit incident plaatsvond voor het doden van Asma. Uit deze duidelijke tegenstrijdigheden blijkt duidelijk dat dit incident verzonnen is en niet op de werkelijkheid gebaseerd is, als omwille van het argument wordt aangenomen dat Abu Afak inderdaad werd gedood, dan waren zijn andere misdaden, zoals het aanzetten tot het doden van de leider van de staat, het reciteren van satirische coupletten terwijl hij oorlog uitlokte, het in gevaar brengen van de openbare vrede en het ontsteken van de oorlogsvlam. Allemaal voldoende voor de doodstraf, waarvoor zelfs vandaag de dag de doodstraf wordt gegeven aan degenen tegen wie bewezen is dat ze verraad tegen de regering hebben gepleegd. Het kan niet zo zijn dat alleen maar vloeken de reden was voor zijn dood. Net zoals het geval is met het incident van Asma, is er ook hier geen bewijs van enige reactie van de Joden op de moord op Abu Afak. Er moet een soort reactie van de Joden zijn geweest op zijn dood, maar er is geen bewijs van zo'n reactie. Daarom is hun stilzwijgen over dit incident een overtuigend bewijs dat het verzonnen is. Het is ook opmerkelijk dat er wordt gezegd dat deze incidenten plaatsvonden voor de slag bij Badr, of direct erna, of ze gebeurden ergens voor of net erna. Alle historici zijn het erover eens dat de allereerste confrontatie tussen de moslims en de Joden de Ghazwa van Banu Qaynuqa was. En dus, als er een ander incident had plaatsgevonden voor dit, dan zouden deze historici zeker hebben vermeld in verband met dit dat een dergelijk incident plaatsvond waar, na de moorden op Abu Afak en Asma, de Joden het recht hadden om een beschuldiging tegen de moslims op te werpen dat zij de praktische confrontatie hadden geïnitieerd. Maar er is nergens een vermelding van de Joden van Medina die deze incidenten naar voren brengen of een dergelijke beschuldiging opwerpen. Hazrat Mirza Bashir Ahmed Sahib heeft in The Life and Character of the Seal of Prophets geschreven met betrekking tot de verzonnen incidenten van de moorden op Asma en Abu Afak. Na de gebeurtenissen van de slag bij Badr hebben Waqidi en andere historici 2 incidenten geschreven die nergens te vinden zijn in de boeken van ahadith en authentieke historische verslagen. Zelfs als een persoon overweegt in termen van dirayat, blijken ze niet correct te zijn. Maar omdat ze een schijnbaar middel vormen om een beschuldiging tegen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam te uiten, hebben verschillende christelijke geschiedschrijvers, zoals hun gewoonte is, op een zeer onaangename manier op deze voorvallen gezinspeeld. Het eerste van deze verzonnen incidenten heeft betrekking op een dame genaamd Asma, die in Medina woonde.
Hier wordt Asma nogmaals genoemd, en een fervent vijand van de islam was. Ze sprak kwaad over de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam en zette mensen enorm op tegen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam door haar provocerende coupletten en zette mensen aan om de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam te vermoorden. Uiteindelijk, in zijn woede, doodde een blinde metgezel genaamd Umar bin Adi haar terwijl ze 's nachts in het huis was, tijdens haar slaap. Toen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam hiervan op de hoogte werd gesteld, berispte de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam hem niet. Integendeel, in zekere zin prees hij de daad zelfs. Maar om te zeggen dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zijn daad prees, betekent niet dat het ook echt gebeurde. In feite heb ik al bewezen dat de incident vals is. Het tweede incident dat is genoemd is dat van een oudere Joodse man genaamd Abu Afak, die in Medina woonde. Deze persoon zou ook provocerende coupletten reciteren tegen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam en zou de ongelovigen oproepen om oorlog te voeren tegen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam en hem te vermoorden. Uiteindelijk werd ook hij gedood door een metgezel genaamd Salim bin Umar in zijn woede gedurende de nacht, terwijl hij in de veranda van zijn eigen huis was. Dit is wat is overgeleverd. Hazrat Mirza Bashir Ahmed Sahib schrijft verder: Waqidi en Ibn Hisham hebben zelfs enkele van de provocerende coupletten geschreven die Asma en Abu Afak tegen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam hadden gecomponeerd. Sir William Muir en anderen hebben hun boeken op een zeer onplezierige manier opgesmukt met deze twee incidenten. De Orientalisten hebben deze als excuus gebruikt om aan te tonen hoeveel onrecht er werd gepleegd. De waarheid is echter dat in het licht van nauwkeurig onderzoek en kritiek niet eens bewezen kan worden dat deze incidenten hebben plaatsgevonden. Het eerste argument dat de authenticiteit van deze twee incidenten in twijfel trekt is dat ze nergens te vinden zijn in de boeken van ahadith. Met andere woorden, er is geen enkele hadith waarin een gebeurtenis van deze aard is beschreven, samen met de namen van de moordenaar of het slachtoffer. Feitelijk, als we de hadith terzijde schuiven, hebben zelfs verschillende historici geen toespelingen gemaakt op deze incidenten. Terwijl, als incidenten van deze aard werkelijk hadden plaatsgevonden, er geen reden was voor de boeken van ahadith en verschillende geschiedenisboeken om leeg te zijn van hun vermelding. In dit geval kan er niet gespeculeerd worden dat, aangezien er een beschuldiging viel over de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam en zijn metgezellen, mogen Allah tevreden met hen zijn, de muhaddithin en verschillende geschiedschrijvers deze voorvallen waarschijnlijk hebben weggelaten. De reden hiervoor is dat ten eerste de omstandigheden waarin deze voorvallen plaatsvonden niet afkeurenswaardig zijn. Als men in overweging neemt hoezeer hij provocerende en ophitste tegen de regering, dan nog zou het niet verwerpelijk zijn geweest als dit daadwerkelijk had plaatsgevonden. Daarom is het onjuist om te beweren dat de geschiedschrijvers en muhaddithin dit niet vermeld hebben, op basis van het feit dat het een kritiek op de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zou zijn. Ten tweede, iedereen die zelfs maar een elementaire studie van de hadith en geschiedenis heeft, kan niet onwetend zijn over het feit dat de moslims, muhaddithin en historici nooit een verhaal hebben weggelaten alleen maar op basis van het feit dat het blijkbaar een bezwaar tegen de islam of de stichter van de islam lijkt op te werpen. Het was hun vaste gewoonte om nooit terughoudend te zijn in het vertellen van wat zij authentiek vonden in termen van riwayat, alleen vanwege het onderwerp. In feite was het de gewoonte van sommige muhaddithin en de meeste geschiedkundigen dat zij eerlijk elke vertelling die hen bereikte over de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam en de metgezellen, mogen Allah tevreden zijn met hen, in hun verzamelingen opnamen. Zelfs al deze zwak en onbetrouwbaar was, zowel in termen van riwayat als dirayat, ze zouden het dan aan het oordeel van theologen en onderzoeksgeleerden van latere tijden overlaten om zelf onderscheid te maken tussen authentieke en zwakke vertellingen. Bovendien was het hun bedoeling dat alles wat aan de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam en zijn metgezellen werd toegeschreven, of het nu waar of vals leek te zijn, niet zou worden weggelaten. Het is om deze reden dat allerlei betrouwbare en onbetrouwbare verhalen zijn verzameld in de vroegere werken van de geschiedenis. Dit betekent echter niet dat alles acceptabel is. Integendeel, nu is het ons werk om onderscheid te maken tussen het zwakke en het authentieke. In ieder geval is er zelfs geen greintje twijfel dat een moslim, muhaddith of historicus ooit een vertelling heeft genegeerd
alleen maar op basis van het feit dat het blijkbaar in strijd leek met de grootheid van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam of zijn metgezellen, of omdat er een beschuldiging viel over de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam of de islam als gevolg daarvan. Als zodanig zijn de executies van Ka'b bin Ashraf en Abu Rafi, de Jood, die volledig lijken op de zogenaamde incidenten van Asma en Abu Afak, vermeld in alle boeken van ahadith en geschiedenis met volledige duidelijkheid en detail, en geen moslimverteller, muhaddith of historicus heeft verzuimd om ze te vermelden. In deze omstandigheden, aangezien de executie van Asma en Abu Afak, de Jood, in geen enkele hadith is vermeld, en vervolgens de verschillende historici van onder de vroegere geschiedschrijvers ook zwijgen met betrekking tot deze kwestie, is het bijna duidelijk vastgesteld dat dit verzonnen verhalen zijn die op de een of andere manier een weg hebben gevonden in verschillende vertellingen en zo een deel van de geschiedenis zijn geworden. Als men vervolgens de details van deze verhalen bestudeert, wordt hun verzonnen aard nog duidelijker. Bijvoorbeeld in het verhaal van Asma is de naam van de moordenaar zoals verteld door Ibn Sa'd en anderen Omer bin Adi. Daarentegen is de naam van de moordenaar zoals verteld door Ibn Durayd niet Omer bin Adi, maar is de naam Ghashmir. Suhaili verklaart dat beide namen onjuist zijn en beweert dat Asma in werkelijkheid werd gedood door haar eigen man, wiens naam is verteld als Yazid bin Zaid in verschillende vertellingen. Vervolgens wordt in andere verhalen verteld dat geen van de bovengenoemde mensen Asma doodde. In plaats daarvan was de moordenaar een anoniem persoon die tot haar eigen volk behoorde. Ibn Sa'd en anderen hebben het slachtoffer Asma bint Marwan genoemd. Maar er is een verklaring van Allama ibn Abdul Bar dat zij niet Asma bint Marwan was, maar in feite doodde Omer zijn eigen zus, wiens naam bint Adi was. Ibn Sa'd heeft geschreven dat de moord plaatsvond in het midden van de nacht. Het verhaal van Zarqani stelt echter vast dat het overdag plaatsvond, of hoogstens in het begin van de nacht, omdat het verhaal vermeldt dat het slachtoffer op dat moment dadels verkocht. Ik heb al deze details al genoemd. Het tweede voorval dat nu wordt genoemd is de executie van Abu Afak. Voor deze gebeurtenis hebben Ibn Sa'd, Waqidi en anderen geschreven dat de naam van de moordenaar Salim bin Omer was. Echter, in sommige vertellingen is zijn naam genoteerd als Salim bin Amr, terwijl Ibn Uqba de naam Salim bin Abdullah heeft vermeld. Op dezelfde manier, met betrekking tot het slachtoffer Abu Afak, heeft Ibn Sa'd geschreven dat hij een Jood was, terwijl Waqidi hem niet als zodanig heeft beschreven. Dan is het vastgesteld van zowel Ibn Sa'd en Waqidi dat Salim Abu Afak uit woede, uit eigen beweging doodde. Echter, in één verhaal is verteld dat hij werd geëxecuteerd op instructie van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Zelfs met betrekking tot het tijdstip van de executie plaatsen Ibn Sa'd en Waqidi het na de executie van Asma. Ibn Ishaq en Abu Rabi verklaren echter dat het plaatsvond voor de executie van Asma. Al deze tegenstrijdigheden resulteren in de sterke twijfel dat deze verhalen verzonnen en vals zijn. Of als er enige waarheid in zit, is het zo onduidelijk dat er geen uitspraak kan worden gedaan over de details en de aard ervan. Een ander argument dat aantoont dat deze incidenten vals zijn, is dat het tijdperk waarin deze beide verhalen zich zouden hebben afgespeeld er één is waarover alle historici het unaniem eens zijn dat er tot die tijd nog geen confrontatie of verschil was ontstaan tussen de moslims en de Joden. De geschiedenis stelt vast dat de Ghazwa van Banu Qaynuqa de allereerste veldslag was die plaatsvond tussen de moslims en de Joden, en dat de Joden van Banu Qaynuqa de eersten waren die praktisch naar voren traden in hun vijandschap tegen de islam. Hoe kan het dan geaccepteerd worden dat er voorafgaand aan deze Ghazwa zulke moorden en bloedvergieten hadden plaatsgevonden tussen de Joden en de moslims? Bovendien, als dergelijke gebeurtenissen in feite hadden plaatsgevonden voor de Ghazwa van Banu Qaynuqa, dan was het onmogelijk voor hen om niet te worden genoemd onder de factoren enzovoort die tot de Ghazwa leiden. Wanneer de redenen voor de strijd zijn genoemd, zijn deze incidenten niet genoemd, maar er had geschreven moeten worden dat deze twee mensen gedood werden. Op het minst zou het Joodse volk, dat gebruik had kunnen maken van een schijnbare gelegenheid om een beschuldiging tegen de moslims te uiten op basis van deze gebeurtenissen, dat het de moslims waren die in eerste instantie een fysiek conflict uitlokten, een verontwaardiging hebben opgewekt over deze incidenten.
Maar in geen enkel historisch verslag en zelfs niet in de werken van de historici die deze verhalen hebben overgeleverd, is er absoluut geen enkele vermelding dat de Joden van Medina ooit een dergelijke beschuldiging hebben geuit. Als iemand gelooft dat zij misschien wel een bezwaar hebben geuit, maar dat de moslimgeschiedschrijvers dit gemakshalve hebben weggelaten, dan zou dit een onjuiste en gegronde opvatting zijn. Want zoals reeds vermeld, heeft geen enkele moslim muhaddith of historicus ooit een sluier gelegd over een beschuldiging van een tegenstander. Bijvoorbeeld in het incident van de Saria van Nakhla, toen de afgodendienaren van Mekka bezwaar maakten tegen de moslims wegens het onteren van de heilige maanden, schreven de moslims historici deze aantijging met ongekende integriteit in hun boeken. Dus als de Joden bij deze gelegenheid een dergelijke beschuldiging hadden geuit, dan zouden de geschiedkundige verslagen niet leeg zijn geweest van de vermelding ervan. Daarom blijken deze verhalen vanuit geen enkel analyseperspectief correct te zijn. Het lijkt erop dat een verborgen vijand van de islam ofwel deze verhalen heeft verteld, terwijl hij ze toeschreef aan een moslim, en vervolgens vonden ze een manier om opgenomen te worden in de verhalen van de moslims. Of misschien heeft een zwakke moslim deze verhalen opgenomen in het historische verslag om de valse trots aan zijn eigen stam toe te schrijven, dat zulke mannen die aan hem werden gerelateerd, verschillende schadelijke ongelovigen hebben gedood. Allah weet het beste. Dit is de feitelijke realiteit die is vastgelegd met betrekking tot deze incidenten. Echter, zoals eerder is aangegeven, zelfs als deze voorvallen waar zouden zijn. Zelfs als deze voorvallen waar zouden zijn, kunnen ze niet als verwerpelijk worden beschouwd onder de omstandigheden waarin ze plaatsvonden. De kwetsbare staat waarin de moslims zich in die tijd bevonden, is hierboven al vermeld. Is hierboven al beschreven. Hun toestand was precies als die van een persoon die omsingeld raakt op zo'n plek, die aan alle vier de kanten overspoeld wordt door een gevaarlijk laaiend vuur, zover men kan kijken, en hij heeft geen uitwijkmogelijkheid. En er staan zulke mensen naast hem die dorsten naar zijn bloed. In deze uiterst kwetsbare toestand van de moslims, als een slecht en ondeugend persoon mensen ophitst tegen hun meester en leider, door provocerende coupletten te reciteren, en zijn vijand uitlokt om hem te vermoorden, welke andere oplossing zou er dan kunnen zijn in de omstandigheden van die tijd, behalve om een einde te maken aan zo'n persoon? Vervolgens werd deze actie alleen uitgevoerd door de moslims in een staat van extreme provocatie, een staat waarin een kleine moord niet genoeg kan zijn voor vergelding. Daarom vindt zelfs een persoon als Mr. Margulies, hij is ook een Orientalist, die over het algemeen in elke kwestie een tegengesteld standpunt inneemt, dat de moslims niet beschuldigd kunnen worden vanwege deze incidenten. Daarom schrijft Mr. Margulies, aangezien als de verzen die aan Asma worden toegeschreven echt zijn, zij opzettelijk de mensen van Medina had aangezet tot een moorddadige aanval op de profeet, zou haar executie geen onvergeeflijk, meedogenloze maatregel zijn geweest, beoordeeld naar welke maatstaf dan ook. En het moet niet worden vergeten dat satire een veel effectiever wapen was in Arabië dan elders. En door het feit dat alleen de dader leed, was het een duidelijke verbetering ten opzichte van het bestaande systeem. Alleen de dader werd gedood, en niet ook anderen. Waarbij satire op een individu oorlog tussen hele stammen betekende. In plaats daarvan werd door de islam het principe geïntroduceerd dat iedereen moet lijden voor zijn eigen schuld en niet zijn vriend of familieleden. Als de heer Margulies al bezwaar heeft tegen deze executies, dan heeft dat alleen betrekking op de manier waarop ze werden uitgevoerd. Met andere woorden, waarom werden ze niet officieel geëxecuteerd na de formele aankondiging van hun misdaden? Het eerste antwoord hierop is dat zelfs als deze incidenten als waar worden beschouwd, het individuele acties waren van bepaalde moslims zelf, die door hen werden gepleegd nadat ze enorm waren geprovoceerd. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam gaf geen opdracht tot deze daden, en dit is categorisch vastgesteld door het verslag van Ibn Sa'd. Ten tweede,
Als hypothesis wordt aangenomen dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam deze acties had bevolen, dan nog waren de omstandigheden van die tijd zeer zeker zodanig dat als er formeel een officiële uitspraak was gedaan met betrekking tot de executie van Asma en Abu Afak, en de familieleden van de misdadigers van tevoren op de hoogte waren gesteld dat hun mensen zouden worden geëxecuteerd, dit gevaarlijke gevolgen had kunnen hebben. Bovendien was er ook een sterke vrees voor het feit dat deze incidenten een groot oorlogsvuur tussen de moslims en de Joden, en zelfs tussen de moslims en de afgodendienaren van Medina hadden kunnen ontsteken. Hazrat Mirza Bashir Ahmed Sahib schrijft: het is vreemd dat, terwijl de heer Margulies heeft geoordeeld dat alleen al het doden geoorloofd was in het licht van de specifieke omstandigheden van Arabië in die tijd, waarom dan met betrekking tot de methode van executie was zijn observatie niet in staat om rekening te houden met de specifieke omstandigheden van dat tijdperk? Ook in dit opzicht, als hij rekening had gehouden met de specifieke omstandigheden van dat tijdperk, zou hij er misschien van overtuigd zijn geweest dat de gebruikte methode het meest geschikt en noodzakelijk was voor de omstandigheden van dat tijdperk en in het belang van de openbare vrede, maar deze vonden in de praktijk niet plaats. Samenvattend, ten eerste, de incidenten van de executie van Asma en Abu Afak, de Jood, zijn niet eens waar in termen van riwayat en dirayat. Vervolgens, als de hypotheses als waar worden aangenomen, kunnen ze niet als verwerpelijk worden beschouwd in het licht van de omstandigheden van die tijd. Dan, wat het geval ook is, kunnen deze moorden de individuele acties van bepaalde moslims zijn, die door hen werden gepleegd nadat ze ernstig waren geprovoceerd. En de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam heeft geen enkel dergelijk bevel uitgevaardigd. Deze beschuldiging is volledig ongegrond dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam opdracht gaf om hen te doden. Dit zijn allemaal verzonnen verklaringen die zijn toegeschreven aan de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. De historici hebben al deze verslagen gedocumenteerd, maar later hadden de verslagen goed beoordeeld moeten worden. We zijn Allah de Almachtige dankbaar en het is zijn gunst aan ons dat hij ons in staat heeft gesteld om de imam van het tijdperk te accepteren. Als gevolg daarvan beoordelen en overdenken we elke zaak zorgvuldig en presenteren we het na het begrijpen van de ware feiten van de zaak. En we streven ernaar om elke aantijging tegen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam te weerleggen. Mogen Allah de Almachtige wijsheid schenken aan deze ulama, die zulke valse ideeën verspreiden om hun gevestigde belangen te vervullen en de islam te belasteren. Ze beweren de islam te dienen, maar in werkelijkheid hebben hun daden geleid tot extremisme. Mogen Allah de Almachtige hen wijsheid schenken. Ik ga nu ook enkele overledenen noemen. De eerste vermelding is van professor Dr. Nasir Ahmed Khan Sahib, die beter bekend was onder de naam Perwez Perwazi Sahib. Hij is onlangs op 87-jarige leeftijd in Canada overleden. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hij werd geboren in Qadian. Zijn vader heette Maulana Ahmed Khan Sahib Nasim, die missionaris was. Hij diende als Nazir Islam Irshad Muqami voor een lange periode. Hij had een zeer uitmuntende persoonlijkheid en had geholpen bij het organiseren van de verschillende jamaats. De moeder van de overledene was Rahmat Bibi. Perwazi Sahib kreeg zijn vroege opleiding in Qadian. Na zijn eindexamen ging hij niet naar de universiteit, omdat het Talim al-Islam College in die tijd in Lahore was. Later, toen het college naar Rabwa verhuisde, schreef hij zich in voor het college. In 1958 behaalde hij een bachelor en in 1960 behaalde hij zijn masters aan het University Oriental College. In 1968 behaalde hij een doctoraat aan de Universiteit van Punjab. Professor Nasir Perwazi Sahib behaalde ook een masters in Urdu en werd daarna aangesteld als docent. Hij begon zijn carrière als docent aan een overheidscollege in Muzaffargarh. Hij begon ook literaire bijdragen te leveren en zijn artikelen werden gepubliceerd in Al-Fazl, het maandblad Misbah, Khalid enzovoort. Hij had ook een grote interesse in poëzie en produceerde zeer goede poëtische werken.
Toen het Talim al-Islam College in Rabah werd opgericht, wijde hij zijn leven ten dienste van de islam en trad in dienst van het college. En hij bleef tot 1969 als docent werkzaam. Van 1969 tot 1975 werd hij benoemd tot hoofd van de afdeling Urdu in het Talim al-Islam College Rabwa. Van 1975 tot 1979 werkte hij als gasthoogleraar in Japan aan de Universiteit van Osaka in de school van Foreign Studies. Tijdens zijn periode deed hij veel moeite om de relatie tussen Pakistan en Japan te versterken. Hij hielp ook bij de oprichting van de Jamaat in Tokio. In 1979 keerde hij terug naar Pakistan en na de nationalisatie van de colleges werkte hij in verschillende colleges in Pakistan als assistent-professor. Van 1986 tot 1990 gaf hij les als assistant professor aan het Government College Faisalabad. Omdat hij een Ahmadi was, moest hij in deze periode veel ontberingen doorstaan. Toen de situatie uiteindelijk zo ver verslechterde dat hij zelfs gearresteerd werd, verliet hij alles en kwam naar het Verenigd Koninkrijk. Hij ontmoette Hazrat Khalifatul Masih IV rahimahullah en op zijn instructie migreerde hij naar Zweden, waar hij van 1991 tot 2001 werkte als professor aan de Universiteit van Uppsala in Zweden. Tijdens zijn periode in Zweden kreeg hij ook de kans om lid te worden van het Nobelprijscomité voor literatuur en bleef deze functie 16 jaar vervullen. In 2003 emigreerde hij naar Canada. Hij is bekend in de literatuur en de academische wereld. Zijn vrouw is Amatul Majid Sahiba, de dochter van Maulwi Muhammad Ahmed Sahib Jalil. En Allah de Almachtige zegende hen met 2 zonen en 3 dochters. Zijn vrouw zegt: we waren 63 jaar samen en hij gaf me voortdurend volledige steun op elk moment, in voorspoed en tegenspoed, geluk en verdriet. Omdat ik de oudste dochter van mijn ouders was en in Rabwah bleef, heeft professor Parvazi Sahib me nooit tegengehouden om hen te dienen. In feite diende hij hen zelfs meer dan mij. Hij vervulde zijn relaties met mijn familieleden, dat wil zeggen relaties van de familie van de vrouw, op een voorbeeldige manier. Hij was een uitstekend voorbeeld van geven als verwanten. Hij behandelde al zijn relaties met grote liefde en oprechtheid. Hij nam deel aan al hun momenten van geluk en verdriet. Zijn zoon Tahir Ahmed Khan zegt: wat de omstandigheden ook waren, hij had altijd een glimlach op zijn gezicht. Hij had een immense liefde voor Khilafat Ahmadiyya. Tot zijn laatste adem had hij deze band met mij en vroeg hij om gebeden. Onlangs nam zijn gezondheid een wending en de artsen hadden de hoop opgegeven. Het was erg moeilijk voor hem om te schrijven. Aanvankelijk stuurde hij berichten voor gebeden en daarna stuurde hij soms een handgeschreven brief, die nauwelijks leesbaar was, die hij schreef terwijl hij in bed lag. Hij had een band van grote loyaliteit en oprechtheid. Over zijn verblijf in Japan schrijft zijn zoon: mijn vader won een prijs in de vorm van een encyclopedie, wat in die tijd een prestigieuze prijs was. Hij schonk deze later aan de Khilafat-bibliotheek. In de jaren 80 kreeg hij de Allama Iqbal Gouden Medaille voor literatuur, maar omdat hij een Ahmadi was, werd hij niet opgeroepen voor de ceremonie en in plaats daarvan werd zijn medaille naar huis gestuurd. Zijn dochter Amatul Wadood zegt: mijn vader hield erg veel van de heilige Koran. Hij reciteerde elke dag zonder mankeren een deel van de Koran. Als ik ooit een referentie nodig had voor een artikel of een toespraak, dan zei hij me in een oogwenk dat ik dit en dat vers en hoofdstuk moest opzoeken. Onze vader bracht ons de liefde voor Khilafat bij. Hij gaf ons het vertrouwen dat we konden uiten wat er in ons hart omging en dat we een band met de kalif konden opbouwen. Zijn andere dochter Sadia zegt: mijn vader was een fervent volger van Khilafat. Door zijn daden en zijn gedrag voelde hij altijd een diepe band van liefde en respect voor Khilafat.
We hebben gezien dat onze vader voor elke handeling een brief schreef aan de kalif, waarin hij vroeg om gebeden. In zijn laatste ziektedagen, toen de dokters hun zorgen hadden geuit en niet erg hoopvol waren, vroeg hij, zodra hij de dokterskamer verliet, om pen en papier. Ondanks het feit dat zijn handen zwak waren en trilden, schreef hij een brief voor gebeden. Zoals ik al eerder zei, hij schreef regelmatig. Hij gaf veel sadqa. Welk bedrag hij ook had, hij gaf het weg aan sadqa. Zijn kleindochter van moederskant Naila zegt: door mijn dada, grootvader van vaderskant. Als hij haar dada is, dan is zij zijn kleindochter van vaderskant. Door mijn dada leerde ik wat de betekenis van het geloof is en hoe men werkelijk van Allah de Almachtige kan houden. In feite is zij de kleindochter van moederskant, maar hij was haar nana, dus grootvader van moederskant. En Zafar Mahmoud is haar vader. Door mijn nana heb ik geleerd hoe men echt van Allah kan houden. Ze zegt verder: ik was verbaasd om zijn toestand te zien en hoe hij tot zijn laatste adem constant alle lof behoort aan Allah, alle lof behoort aan Allah reciteerde door zijn wijsvingers op te steken. Hij reciteerde Alhamdulillah tot het einde. Ze zegt vervolgens: bij het zien van zijn liefde werd er een vlam in mij ontstoken en ik verlangde dat de liefde die hij had voor Allah de Almachtige, de heilige Koran en Gelafet ook in mij zou worden aangewakkerd. Mogen Allah de Almachtige zijn vergiffenis en barmhartigheid schenken aan de overledene en mogen zijn kinderen en nageslacht de mogelijkheid hebben om zijn deugdzame daden voor te zetten. De tweede begrafenis is die van Sharif Ahmed Sahib Bhatti, zoon van Amir Khan Sahib Bhatti van Rabwa. Hij overleed onlangs op 88-jarige leeftijd. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. De overledene was een Musi. Hij wordt overleefd door zijn vrouw, 2 zonen en 2 dochters. Een van zijn zonen werkt in de Hifazat Markaz en de andere zoon, Tahir Ahmed Bhatti, dient als missionaris in Sierra Leone. Zijn zoon Tahir Bhatti Sahib, die missionaris is, schrijft: mijn vader vertelde ons altijd dat toen de profetie van de dood van Lekram in vervulling ging, zijn eigen vader, gerespecteerde Amir Khan Sahib Bhatti, nog een jonge jongen was. Hij zou zeggen dat toen de profetie werd vervuld, de waarachtigheid van Ahmadiyyat in mijn hart werd gegrift, maar vanwege zijn jonge leeftijd was hij niet in staat om naar Qadian te gaan en kon hij geen trouw beloven. Later zwoer hij trouw aan Hazrat Khalifat al-Masih I en trad toe tot de kudde van Ahmadiyyat. In 1974, als gevolg van de onlusten en de rellen tegen Ahmadis, moest hij Lalian verlaten en vestigde hij zich in Rabwa. Hij werkte in textielfabrieken, maar hij hield nooit het feit dat hij een Ahmadi was voor iemand verborgen. Waar hij ook zou werken, hij zou hen vanaf de eerste dag vertellen dat hij een Ahmadi was. Als ze met hem willen omgaan, dan is dat prima. Want hij zou zich altijd als Ahmadi identificeren. Zijn broer Latif Ahmed Sahib, die in Duitsland woont, zegt: hij werkte vroeger in een textielfabriek. Een tegenstander van Ahmadiyyat kwam op zijn afdeling en zei tegen hem: ik ben te weten gekomen dat u een Ahmadi bent. Hij antwoordde dat hij inderdaad een Ahmadi was, waarop de man kwaad begon te spreken tegen de beloofde Messias al-Islam. De tegenstander zei: nu, of jij blijft in deze molen, of ik blijf. En hij deed veel moeite om de eigenaar van de molen over te halen en onrust te zaaien. De overledene begon onmiddellijk te bidden, smekend: o Allah, help me omwille van uw beloofde Messias en laat dit onheil mislukken. Na een tijdje kwam iemand naar hem toe en informeerde hem dat de persoon die eerder respecteloos tegen hem deed, buiten de molen in nood zat. De eigenaar van de molen had hem betrapt op stelen tijdens een van zijn transacties en had hem uit de molen ontslagen. De overledene was regelmatig in het aanbieden van de tahajjud-gebeden en de 5 dagelijkse gebeden en bleef altijd bezig met smeekbeden. Hij las veel in de literatuur van de gemeenschap en vooral na zijn pensionering begon hij nog meer te lezen. Een boek uit de literatuur van onze gemeenschap lag altijd naast zijn bed en hij bleef bezig met het bestuderen ervan. Wanneer de khulafa van Ahmadiyyat, de kalifen van Ahmadiyyat, de aandacht vestigden op bepaalde gebeden, nam hij daar onmiddellijk aan deel.
Hij reciteerde de Durood Sharif heel vaak. Zijn zoon, die missionaris is, zegt: toen ik in de 6e klas zat, vertelde hij me de Durood Sharif te reciteren op weg naar en terug van school. Hij verwees ook naar zichzelf, namelijk Bhatti Sahib, en zei dat bij de gratie van Allah de Almachtige hij de Durood Sharif meer dan 1000 keer op een dag reciteerde. Mogen Allah de Almachtige hem vergiffenis en genade schenken en mogen hij zijn kinderen in staat stellen zijn deugden voor te zetten. De volgende vermelding is van professor Abdul Qadir Dari Sahib, de voormalige Amir Jamaat van het Nawabshah-district. Hij overleed op 92-jarige leeftijd. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Hij wordt overleefd door zijn zoon en 5 dochters. Samar Ahmed, zijn zoon, schrijft: zijn familie kwam in de kudde van Ahmadiyyat door de overleden vader van de overledene, Rais Muhammad Muqim Khan Dari Sahib. Abdul Qadir Sahib was een dapper en eerlijk persoon. Zijn zoon schrijft verder: hij aarzelde nooit om te midden van de lagere klasse van de samenleving te zitten. Ook al werd het volgens de gewoonten van dat gebied als afkeurenswaardig beschouwd om de armere klasse gelijkwaardig te laten zitten. Hij behaalde een master in Sindhi-literatuur aan de universiteit. In die tijd was er een tekort aan onderwijsinstellingen in Sindh. Dus vanwege zijn passie voor onderwijs begon hij te werken als docent aan het college in Hyderabad. Toen hij zijn passie voor lesgeven zag, vroeg de directeur hem een onderwijsinstituut te openen in Nawabshah en daar avondklassen te geven. De lessen begonnen en kenden een groot succes. Daarna werd het instituut een hogeschool en werd het een van de gerenommeerde hogescholen van Sindh. Allemaal dankzij zijn inspanningen. Ook had hij zeer goede relaties met de belangrijkste politici van Sindh en hun families. Hij vertelde hen openlijk dat hij van de Ahmadiyya-gemeenschap was en hij adviseerde ook zijn kinderen om nooit hun geloof in Ahmadiyya te verbergen. Hij zei altijd in de Sindhi-taal dat zij de juwelen van Ahmadiyya droegen, wat hun onderscheidende kwaliteit was. Hij had ook de eer om de heilige Koran te vertalen in de Sindhi-taal op instructie van Hazrat Khalifatul Masih III Rahmullah Ta'ala. Ook had hij op instructie van Hazrat Khalifatul Masih III de gelegenheid om Tafsir Saghir in de Sindhi-taal te vertalen, die 2 delen omvatte. Vanwege de vertaling van de heilige Koran en de publicatie van een pamflet over geselecteerde versen van de heilige Koran werd er onder sectie 295c een rechtszaak aangespannen tegen Hazrat Khalifatul Masih IV Rahmullah Ta'ala en 4 andere personen, waaronder hij zelf. Afgezien van de Sindhi-taal had hij een uitgebreide expertise in de Urdu-taal, in die mate dat wie hij ook schreef beïnvloed werd door zijn schrijven. Hij was ook lid van de Fazl-e Umar Foundation. Doctoraatstudenten van universiteiten kwamen bij hem om raad te vragen. Hij had een grote kennissenkring. Hij schreef een boek in het Sindhi dat van groot belang is als leidraad voor zowel onderwijsexperts als studenten. Bovendien werden er in het woordenboek enkele woorden van spot gebruikt, terwijl er werd verwezen naar de Dari-stam in Sindh. In het licht van de geboden van de heilige Koran overtuigde hij de overheidsfunctionarissen met vele argumenten en liet hij deze discriminerende termen permanent uit het woordenboek verwijderen. Mogen Allah Almachtige hem vergiffenis schenken en hem zijn genade schenken. Mogen hij ook zijn kinderen in staat stellen om zijn deugden voor te zetten. Een andere vermelding is die van professor Mohammed Sharif Khan Sahib, die op dit moment in de Verenigde Staten verbleef. Hij overleed op 84-jarige leeftijd. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Bij de gratie van Allah Almachtige was hij een Musi. Hij werd geboren in 1939 in Tanzania. Ahmadiyyat werd geïntroduceerd in zijn familie door zijn vader, Dr. Habibullah Khan Sahib, die Ahmadiyyat aanvaarde in Tanzania. Sharif Khan Sahib behaalde zijn basisonderwijs in Qadian. Als gevolg van de preken van Hazrat Musleh Maud radiyallahu anhu in 1954-1955 wijdde hij zijn leven aan het dienen van de islam toen hij in de 8e klas zat.
In 1963 behaalde hij zijn masters in zoologie met een gouden medaille. Daarna voltooide hij in 1969 zijn doctoraat aan de Punjab Universiteit. Volgens de instructies van Hazrat Khalifatul Masih III Rahimahullah Ta'ala diende hij aan het Talim al-Islam College in 1963 tot zijn pensioen in 1998. Hij diende 35 jaar. De overledene had ongeveer 250 onderzoekspapers gepubliceerd in publicaties over de hele wereld. Zijn eerste onderzoek werd gepubliceerd in 1972 en ging over reptielen. Hij deed veel onderzoek. Hij had veel onderzoek gedaan naar slangen, hagedissen, insecten en andere dieren. Ik was ook zijn leerling. Hij nam onze klas mee naar buiten en liet ons verschillende aspecten van de natuur zien en de verschillende insecten die daarin te vinden waren, samen met hun verschillende soorten. In 2002 werd hij uitgeroepen tot zooloog van het jaar in Pakistan. Mujibullah Chaudhry Sahib uit de Verenigde Staten schrijft: in 2008 sprak ik met hem over het inzamelen van geld voor de moskee, waarop hij zei: we hebben niets te bieden, maar hij nodigde me uit bij hun huis. Toen ik naar hun huis ging, legde zijn vrouw een bundel juwelen voor me neer, inclusief alles wat ze van haar ouders of schoonouders had gekregen, en zei dat dit namens hen moest worden aangenomen. Hij was erg aardig en nederig. Hij behandelde zijn studenten altijd als zijn vrienden. Mogen Allah de Almachtige hem zijn vergiffenis en genade schenken. Zijn oudste zoon Zafrullah Sahib schrijft: deze details werden later ingezonden. Enkele wetenschappers uit de Verenigde Staten en Canada kwamen naar Rabwa om professor Dr. Sharif Khan Sahib te ontmoeten. Volgens deze wetenschappers was er geen grotere expert in Pakistan dan Sharif Khan Sahib als het ging om reptologie of de studie van reptielen. Hij was een groot expert. Zijn zoon Rashid Zubair zegt: hij was regelmatig in het aanbieden van tahajjud en het houden van vasten vanaf jonge leeftijd. Hij leidde zelfs gebeden in de Qamar-moskee. Naast het aanbieden van gebeden in de gemeente, namelijk in congregatie, reciteerde hij ook regelmatig de Heilige Koran en had hij een passie voor het bestuderen van de commentaren. Zijn studies in dit opzicht waren enorm. Zijn kleinzoon Mashood Ahmed Khan zegt: onze grootvader was een zeer spiritueel persoon en had een diepe wetenschappelijke kennis. Hij leerde ons dat het bewijs voor Gods bestaan in iemands natuur gevonden kan worden. Hij legde grote nadruk op het op tijd bidden en het bestuderen van de Heilige Koran. Hij had veel liefde voor Khilafat Ahmadiyya. Hij schreef altijd brieven naar de kalif van de tijd. Niet alleen luisterde hij zelf naar de preken, maar hij vestigde ook de aandacht van de familieleden hierop en moedigde hen aan. Mogen Allah de Almachtige zijn kinderen in staat stellen om zijn goede daden voor te zetten. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله
ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر